Hey kijkers van Dus David Games en welkom op een Q&A van F-Craft. En F-Craft, weet je het nog? F-Craft, het grote concept waar alle grote YouTubers aan mee gaan doen. Waar jullie met z'n allen aan mee gaan doen. Tenminste, ik neem toch aan dat jullie mee gaan doen. En we beginnen de video eventjes hier, een beetje bij mijn opslag. Bovenste verdieping, nog niks mee gedaan. Deze is ook nog niet gevuld. Maar hier, begint het toch al wel een beetje te komen. We hebben zelfs al bordjes. En hier ook zie je wegwijzertjes waar alles is en zo. Super vet. Meneer Lolle heeft dat gedaan, Mr. Lolle. Onze Belgische held van F-Craft. Wij gaan eventjes kijken. Ik hoor net allemaal zombies doodgaan. Whatever. Dit is inderdaad onze opslag, zoals het ongeveer zou moeten gaan worden. Ik ben er heel erg trots op. En de video gaat daar absoluut verder niet over. Alleen net op dat moment toen ik erboven stond, dacht ik, ga een Q&A doen. Jullie weten allemaal wat een Q&A is. Question and answer. Heb je mij iets te vragen? Dat mag over F-Craft zijn, dat mag zelfs over de Kingdom zijn, dat mag over mijn schoenmaat gaan, over Revé, wat je wil. Laat het mij weten. En terwijl jullie nou even een vraag bedenken, kunnen jullie mooi eventjes met mij meelopen naar iets waar ik heel trots op ben. Dat is daar in de verte. Dat is mijn XP spawner. Ik heb namelijk een nieuwe taak voor mezelf uitgestippeld. Ik heb nu Richard. Dat is de Unknown Guitar. Die heb ik gerecruit, zeg maar. Dat is mijn nieuwe miner samen met de Mr. Lolle. Batuhan is daar bezig met een grote muur. Samen met een Matty. En op die manier hebben wij ons team eigenlijk al een beetje klaar. En ik loop helemaal naar beneden. Dan weten jullie waarschijnlijk wel wat er aan de hand is. Mensen die in mijn inventory keken, die zagen allemaal pijlen. Ik weet niet eens of het al in beeld was. Nou ja, pijlen. Waarvoor zijn pijlen? Nou, die kun je gebruiken om te schieten. Maar ze komen ook uit... Nou, ze staan er zo meteen wel. Kijk, hier, hop. Hop. Dit is mijn taak. Ik ben de Mega Enchanter Master level 25 HD NL. 360 no-scope. Dat doe ik. Ik ben hier bezig met allemaal boekjes. Allemaal boekjes. Prachtig. Pickaxes. Allemaal zo mooi. En dat doe ik. Ik ben lekker streams aan het kijken. En zo om de 5 minuten dan is het... Dat doe ik dus. Cool, hè? Dus als je bij mij komt, dan krijg jij een echte... Dus David Deluxe. Gaan we hier op wachten? By the way. Hallo? Oh, daar heb je ze al. Als jij zeg maar bij mij meedoet, dan heb jij een heuse, echte, serieuze, Dus David pickaxe in handen. Wie wil dat nou niet? Hey, en nou eventjes terugkomen op wat wij uiteindelijk gaan maken. Ik heb dus gezegd, ik wil een middeleeuwse stad. Dat klinkt redelijk open, als je begrijpt wat ik bedoel. Als in, je kan het op heel veel verschillende manieren interpreteren. Een middeleeuwse stad. Dat betekent dus dat we alles erbij gaan maken. Dus grachten, galgen, kerkers, kleine dorpjes, velden met allemaal de hooi en met graan. Het is gewoon één groot compleet plaatje. En, oh kak. Het is donker. Oh. Best wel mis. Ha. Raak. Ga je dood? Kijk, waar ik nou sta, bijvoorbeeld, zou best wel kunnen dat hier uiteindelijk bijvoorbeeld een heel groot veld komt te staan. Ik wil even die XP pakken. Zou je het heel erg vinden om niet naar... Ik zei, ga niet naar mij toe! Dus blijf dan ook weg! Oh, sukkel. Ik wou je nog waarschuwen. Goed. Dit is de Q&A, waar ik de video mee begon. Heb je mij iets te vragen? Vast wel. Ik zou zeggen, vraag het. En ik ga echt honderden mensen in de comments antwoord geven. Zie ik nou 100 keer dezelfde comment, dan sla ik hem over waarschijnlijk. Ondanks dat het een hele goede vraag kon zijn. Eventjes zodat iedereen aan bod komt. Dat is wel net zo leuk en net zo eerlijk voor de mensen die mij wat te vragen... Wow, was die raak? Ja. Q&A. Dus, laat me horen. Ik ben heel benieuwd wat jullie van mij willen weten. Algemene vragen mag dus over mij of over wat dan ook. Mag over F-Craft gaan, mag over de Kingdom gaan. En ik ga er heel erg veel beantwoorden. Ja. Goed. Leuke update, hè? Van F-Craft. Ik laat gewoon even zien dat ik een opslag heb hier. Echt daar, zeg maar. Daar heb ik een opslag. En ik heb daar mijn spanner. En hier is... we kunnen Richard wel even... Richard, waar zit... Oh. We kunnen Richard wel even gaan opzoeken. Gewoon even doen.
in de mijnen, zegt hij. Ja, oh, wat een verrassing. Hij zegt, oh, hi. In één keer. One shot. Dit is een vette bow, by the way. Ik heb van Revee gekregen. Eerste bow die zij gemaakt heeft. En gelijk zo'n sterk ding. En ik heb hem nog steeds, want ik ben er trots op. Ik heb hem zelfs een keer gewoon gerepaired gewoon met een gloednieuwe boog. Toen hij half kapot was. En ik dacht van, nee! Een cadeautje van mijn schatje! Oké, hoe ver is die man? Wow. Het wordt het hele eind lopen. Misschien heb ik zelfs een paar vragen voor jullie. Maar dat doen we een andere keer. Dan zeg ik gewoon... Jongens, ik heb deze vragen. En dan maak ik een video... Daar stel ik dan 5 vragen in. En... Hoe zit dit allemaal? Hoe ver? Wow, Mino kunnen zien. Ik zie geen reet. Oh, neem van mij aan. Ik wel. Oh, daar. Hoi. Vuurtje. Ik zie echt helemaal niks, man. Je hebt geen... Oh, god. Oké, en waarom zie ik hier dan... Oh, kut. Lava. Oeps. ik dacht fakkeltje. Fix dat is, joh. Oh, hij bouwt het naar mij toe. Ja, ga uit. Ja, hartstikke mooi. Oké, kijk eens. 1, 2, hop. Alsjeblieft. Jongens, dit is Richard. Die wou ik gewoon even laten zien. Daar zijn we 10 minuten bij. Richard! Kom terug, je bent in beeld. Baba! Richard. Nee, ik hoef hem niet terug. Dude, hij is van jou. Oké, dit was mijn... thanks. Dit was mijn video met de Q&A. Heb jij dus iets te vragen aan mij? Het mag van alles en nog wat zijn. Al gok ik heel veel vragen over de Kingdom en F-Craft. Alvast even een spoilertje. Waar ik dus niet op ga reageren is wanneer F-Craft gaat beginnen. Dat hoor je echt waar vanzelf. En waar ik ook niet op ga reageren is mag ik in de Kingdom? Nog even iets, een tip. Als je mij op Skype wil of zo, weet je. Als je een hele goede reden hebt, oké. Alleen wat mijn ervaring is, tot nu toe, van de 50 keer dat ik het geprobeerd heb. Is dat niemand een idee heeft gehad voor de Kingdom. Die ze aan mij gingen vertellen, die ik gebruikt heb of waar ik überhaupt wat aan had. Dus bespaar je die moeite ook. Dat is voor mij geen legitieme reden om jou op Skype te nemen. Laten we er geen mixboel van maken van allerlei wazige en extreme ideeën. De Kingdom moet gewoon leuk blijven. En dat is het op dit moment ook. Ja, en F-Craft ook. Dus dat was hem. Goed, ik ga weer naar boven, naar mijn huisje. Ik ga weer diamonds tellen of zo. Ik weet niet wat. En is het licht? Het is licht. Oké, eventjes alles bij daglicht zien. Dat is toch mooier dan die klote storm. En ik wil jullie vast heel erg bedanken voor het liken van de video. Voornamelijk als je meer F-Craft wil. En als je het hele idee van een Q&A doen met je kijker. Weet je wel. Contact houden. Niet vergeten dat ze er zijn. Als je dat ook hebt. En je denkt van wauw. Wat vet David. Dat je daar tijd aan besteedt. Zeg ja tuurlijk. Weet je. Dat doe ik gewoon. Dan doe je een like. Abonneer je dus David Games. Favoriet je deze video even. Dat vergeten mensen nog wel eens een keer. Maar dat is ja, toch best wel. Best belangrijk. Zoals Koen zou zeggen. Eet een paar worteltjes. En dat was hem. Tot de volgende keer.
Doeg.